en welkom bij Boppenslag Café. Joen Hielendal in het teken van Gasbaan. Maar dadelijk zo'n tafel Dirk Fabriek, Jannik de Jong en ons talent Jeffrey Woordman. En het publiek, dat biffen zelfs gasbaantalenten uit Friesland en leden van voetbalclub Dragster Boys. Dirk Fabriek is een jobbegeester, liek als Gert-Jan Verbeek. Maar ik een oud topcoureur komt uit Jobbegeer, waar kent hem net Uppie Bos. Dirk wordt verrelen op een famke uit Ter Apel. Dat famke hiet Ilona en ken ik aardig uit de voeten op motoren, liek als haar hele familie trouwens. Dirk is meervoudig Nederlands kampioen gasbaan. Tattoos Njochen is van hem een toppier en hij wordt zelfs treden op het wereldkampioenschap. Het aanroende seizoen is teleurstellend. Hij denkt zelfs om ophouden. Ja, Dirk, toch zo echt gewoon ophouden? Ja, wel even, ja. Waarom? Ja, nou ja, alles zit schen en in team zit ik net alles goed. Ja, dan denk je toch wel van, nou ja, je moet maar even zien hoe het gaat. En wat heeft hij er gebracht om toch net op te houden? Nou, mijn hoofdsponsor die belde op en die zei ik van, nou dat zet maar gewoon trouw en dan zie je maar hoe het gaat. Ja, en daarna dan ben we rustig aan begonnen en ja, daarna ja, het gaat alleen maar weer beter. Ik had er weer, ja, eigenlijk bij wat nog aan. Ja, en daarna is het alleen maar beter. Wie de wollen? Ja, zeker, want alles schen zit natuurlijk en de verwachtings ben heug. Want als je 2 keer treden van de wereldwest bent, en dan denken de meesten van dat doe je voort weer of misschien nog wel beter. Ja, dan denk je van, ja, hoe kan dat nou, waar dat in zitten gaat en alles eromheen. De meesten die hebben volle kritiek op je. En dan moet je dan ook mee omgaan kunnen. Ja. Ja, dan, Maar daar kiest er weer voor. ja, zeker. Ja. En een maat van die giet er zeker ik weer voor het komende seizoen. En dat is Jannik de Jong. Kom bij u op tafel. Jannik de Jong komt van de Gediek en is 24 jaar. Hij is meervoudig Nederlands kampioen gasbaan. Jannik had de bijnaam Pacho kregen, al weet er zelfs net waarom. Het aanroende seizoen is zijn beste ontnauwta. Hij wordt tweede op het Europees kampioenschap en hij had een pleest van de WK-serie van volgend jaar. De chinstelling met Vlienier is grut. Jannik in het rietje met deze treien man? Het antwoord is nee. Jannik smookte alleen nog maar een jointje. Maar misschien zelfs dat ik wel net. Hé, gelukkige Jannik, ik zie er Lorien, maar de kist erom leidje. Ja, zeker. Wat west is west en weer een frisse blik op vooruit. En nou ja, dat heeft zich denk ik dit hier wel uitbetalen in een ja, weer hele mooie prestaties. Ja, want het is heel goed gegaan. Maar nog even op dat joint verhaaltje, waarom komt het? Het het die nou achtervolgen? Nog? In de... Ja, absoluut. Ja, het werd nog steeds wel aanhellen trof verschillende meesten, maar... Ik in de gasbaan vooruit zelf? Nou, binnen de motorsportwereld en ja, ik binnen de sociale omgevingen, maar... Wat zijn ze mensen in die gasbaan vooruit roer dan? In het motorracen? Ja, uiteindelijk komt het erop deel, best ik een sukkel net. En ja, de van Ouwbloemen die rommel. En wat vindt jij nou zelf eigenlijk ja, van? Nee, ben ik tuurlijk. Het is gewoon, je doorgaans aan sporten om nou ja, de beste te wezen. En ja, dat zal zeker net mij helpen om ik de beste te wezen. Kun je nog praten over imago-scanning? Of is dat het nou ik weer net? Ja, weet ik net. Tuurlijk. En vooral dat ik op dat moment ik stoppen wie het helemaal oerwest. Maar ja, ik denk wel dat ik dit hier bewezen heb dat ik daar boven sta. En ik denk wel dat mensen dat nou ik wel beseffen. Ja. Oké, en daar zullen we dadelijk zeker over hebben, over hoe goed het nog gaat. En mijn jongen dat het ik heel goed me gaat is Jeffrey Woordman. En hij komt aan tafel. Jeffrey Woordman is het nije talent. Hij is nog maar 20 jaar, maar nou al Nederlands kampioen in de Special Nationalen. Hij went het in Watten, een echt topsportwarp. Jeffrey is gevelmonteur. Dan Tilleflat had er net in, want Jeffrey is net alleen nog een goede gasbaancoureur, hij is ook een talentvolle gevelmonteur. Zijn doel is om ook internationaal uit te komen in het gasbaangeweld. Zijn grote voorbeeld is Theo Pijper. Nou, dan Tilleflat heeft net dien. Dan hier het net gebeurd hè? Nee, gelukkig niet. Nee, zeker net. Theo Pijper is die een grote idool. Waarom?
Ja, vanaf jongs af aan. Hij kwam vroeger bij ons thuis en op onze verjaardagen, dus zo vandaag. Is hij ook de reden dat je met gasbaanrace begonnen bist? Nee, dat niet. Dat net? Nee. Want hoe bist je dan met gasbaanrace begonnen? Ja, we zijn vanaf, ik reed vroeger altijd op een crosser. En wij speedwayden altijd al wel veel, ik en mijn broer. En Jannie kwam altijd bij ons van, je moet een keer wat special gaan. En toen ben ik heel special gegaan en zodoende. Ja, en als nou Theo Pijper als idool heeft, neemt dan ik dingen van hem oer? Heeft dezelfde stijl als Theo? Nee, dat niet echt, maar ja, ik leer natuurlijk wel veel van hem als we een keer samen ergens zijn. Of, ja, hij legt wel veel uit. Ja, hij is kampioen geworden, hè Joert? Oh, dat wist ik nog niet Ja, eens. wist je hem dat? Ik wist het wel. Ja. Geweldig toch? Ja, absoluut. Dat is, nou ja, in de divisie waar hij reed de hoogste eer die je bij Heli kennen. Dus ja, dat is geweldig. Ja. Hij hing het, onder de telefoon. Theo. Goeiedag. Je kennen mij wel ook wezen, jongens. Gefeliciteerd, Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel, jongens. Ja. Theo, ja, ik lok wezen vanuit de sportredactie vanzelfs. Ja, dankjewel. Lijkt dit nou helemaal in de planning? Wie het geen verrassing meer en is het gewoon klaar? Ja, nou, het werkt natuurlijk, want ja, we winnen uit en thuis de wedstrijden op het moment. En als het hele team binnen klopt, dan gaat het goed en dan komen de punten niet binnen. Ja, wat is de kracht van je team, Theo? Op het moment, ik denk dat ze gewoon een gigantisch sterk team hebben gewoon. En ik ben zo'n individueel goede ridders. En al die scoren de punten, dus dan is het altijd goed. Ja, en wat betekent nou zo'n kampioenschap in Jimland, in Schotland, Engeland? Is dat nou groot feest daar helemaal? Ja, zeker. De omkomende snijden wordt de grote beker en de medailles oorhanden natuurlijk. En het is van de championpartij, want Edinburgh had het verleden die gewonnen en die moet nog steeds maar de trofee aan. Dus dat is de rivalclub Jimmeco natuurlijk. Ja. Nou Theo, nogmaals lokwensk. Het is de tweede keer dat ze nou kampioen worden bist daar. Heegste tijd om weer te komen naar Friesland toch? Nou, het is nou wel kleer daar toch? Nou, dat weet ik nog. Ik hoop dat we nog een paar jaar ook in kunnen. Oké. Hartstikke bedankt dat je even naar de telefoon komen koerst. Ja, geen dank. Oké. Ja jongens, Theo die zit daar in Schotland. Wie van jullie zou dat willen? Daar rijden. Ja. Het is uiteraard hartstikke mooi, maar het is niet voor iedereen weggelegd. Nee, het is net voor iedereen weggelegd. En waarom zou dat net voor Jim Weiland wezen dan? Ik denk dat het voor u heel moeilijk is, omdat wij op dit moment gewoon al orenverplichtingen hebben hier in Nederland. En Engelse clubs zorgen het gewoon net als een vaardeal als ik gasbaan riest. Omdat dat voornamelijk in de weekenden is. En dan moest in de weekend vaak ik voor die clubs rieden. Ja. Competitie gewoon, dus ja. Want voor de duidelijkheid, zij doggen daar speedway. Dat is speedway, ja. Ja, en wat is nou het grote verschil tussen speedway en gasbaan? Dirk, lees het uit, in 2 zinnen. In 2 zinnen? Nou, een speedway is op Lietsere baan, eigenlijk tot 400 meter denk ik. En gasbaan gaat tot, nou ja, het oude hier zelfs 1200 meter. Ja. En dat, ja, het grote verschil is de snelheid denk ik. Kun je even zien hoe dat is? Mooi Theo Pijper. Alsjeblieft. Ja, dit is de speedway, maar gasbaanracen is misschien wel lieke spectaculair of spectaculairder. Wat vind je hem? Want je hem dogget ik allebei, dat toch? Ja, zeker. Ja, voor elke is wel wat te zien. Ik denk speedway is voornamelijk leuk omdat het voor onze rieders is het gewoon een Beatusmotor. Hij is wat kwatter en hij heeft geen versnellingen, hij heeft iets meer power op het achterschild. Dus het is gewoon een rukje aan het sturen en dat ding je geeft meteen het voorstel, je meteen de lucht in. Ja. Ja, en een gasbaanmotor, dat is gewoon puur de snelheid en dan moet je wat meer verrotten, wat meer op kracht rijden.
En dat is daar denk ik weer de charme van. Waar is voor jou dat virus begonnen, Dirk? Ja, het is eigenlijk begonnen met toen ik 4 werd, toen kreeg ik een motorke van uw zijde en mem. Nou, Ja, dat hebben mijn ouders nog nooit betaald, hè? Nee. Op 5? Ja, wist. Ja, mijn heid die vroeger was een Wing, motor. wing. En, ja, zag ik ook dat, ja. En dan begin je wat in de tuin om op hem te rijden en dat gaat al harder en dan moet je maar eens naar een wedstrijd. Ja, Wat zei wie een motorgek? Ja, u zei het vroeger was wat rijden, maar nooit een beker won. Maar... Oh nee, ja. Oh, dat hij altijd, hè? Nou, met de zoon, met het armheidje. Ja, die moet het doen. Daar komt wel op del. Ja, daar komt het op del. Wie is er op die 5 deken al op een motor? Ja, ik ben met jou hier begonnen zelfs. Oh, koest Ik haar achter in de tuin. Ja. Ja. Ik fiets dan op mijn zietschildjes en ik riedel op een motor. Dus, Bedij ik, Jeffrey? Ongelooflijk. Maar dat is dus eigenlijk wel, dat wordt dan door je ouders echt inbracht. Want een ben van jou verzint zelf net dat die motor hebben. Of wie dat die eerste wordt. Ik wil heel graag een motor hebben. Ja? Ik kies ik wil motorrijder. Ja. Zo is dat op een gegeven moment kwam. Wie op vakantie ergens en ik zeg zijn dienst in en ik zeg dat moet ik hebben. Nou, ja. Van het een komt het Nou, ander. huppakee. Jannik krijgt een motor. Nee, dat is natuurlijk wel uitbundig hoe discussieerd bij ze aan de keukentafel. Ja, maar hij er kwam en het had heel wat resultaat opleveren. Nou even hoe je seizoen. Nou Dirk, we hebben het al even hoe die net al te goede seizoen hadden. Jannik, voor jou ging het beter. Ja, absoluut. Nou ja, vorig hier dus, zoals al zei, dus, iets minder seizoen hadden. Net weer plaats voor de WK. Dus in die zin iets meer rust dit hier. Van het winter gewoon wel keihard aan de slag gaan om materiaal technisch gewoon beter voor de dij te komen als vorig hier. Want ik kan gewoon vorig hier wel tot de ontdekking dat er gewoon daar voor mij nog volle meer winstbeheling voert. Waar kun je de winst in dat materiaal halen? Want ik begreep dat dat heel belangrijk is. De blokken. Bert van Essen, is dat een naam? Ja, die doet blokken van Jeffrey van mij. Ja, en net meer van die, Dirk? Nee. En nou, we hebben de verklaring. Nou, of net? Dat valt wel wat mee. Ja? Het is meer dat tussen de eer en ik goed zitten, maar alles mee me kan. Ja. Maar materiaal is wel heel belangrijk? Ja, zeker. Maar ik het framework en de fjering en de gewoon een complete uitstelling die elke keer, elke wedstrijd weer oors is. Die moet ik krijg goed gakken. Ja, of gakken of wieten, zeg maar. Maar wij zijn er net zo dat we die echte ervaring hebben om dat elke keer goed deel te zetten. Ja, nou je dat elke keer goed kennen en je bent elke keer eerst maar voort uit de stad, dan wil je wereldkampioen. Want ik weet van mezelf wel dat ik de snelheid heb om wereldkampioen te worden. Maar het bedrijf beter tussen de heren dus? Ja, maar op het einde van het jaar weer het goed. En voor de kwalificatie van hier voor de WK ging ik alles perfect. Ja. Alleen dan je een motortwakker steken, ja, dan houdt het op. Ja, dan houdt het op. Dat materiaal, Jeffrey, Jimbroeken, dezelfde blokken, nemen ze dat dan? Nou ja, dezelfde persoon heeft het blok. Ja, nou ja. Hè? Is dat heel belangrijk voor jou, dat materiaal, dat dat perfect is? Ja, of? Vind ik wel. Ik zit vanaf mijn begin van mijn carrière bij Bert van Essen. En het bevalt gewoon super. Ik kan op nationaal mee, op internationaal niveau mee met de blokken dus. Ja. Dat is super. Ja. Het is die tropraak hier, hè? Ja, denk ik wel. Zo wordt het wel gezien, ja. Dus de komst erom in concurrentie? Ja, dat hoop ik wel. Ja. Oké. We praten dadelijk verder, maar er heeft meer sportwest de Arroende Wieken. En wij Gary dat altijd bij elkaar. En Hussel leert op een nieuwere manier ik bij trommelkoor. En dat heet dan de Wieken. Het wie weer een enerverende wieken voor de sporters in Friesland. Ares verleer in een thriller van aartsrivaal Greens. Wat maar wie nou mij? Harkema's Boys verleer ik. En dat baart zorgen. Natuurlijk denk je er wel na en ben je er wel eens bang voor. Epke Zonderland hier een narrow escape op het WK. Hij tun dochs de finale in Tokio. Dus alle kansen. Ik heb hem net goed bekeken, hij heeft een goede maat, staat goed op zijn benen, hij is goed gefokt. Dus... En dan ik zie dat er misschien toch wat redden kan. En Marit Bouwmeester traint haar een slag in de ronde. Liekos Epke voor de Olympische Spelen. Ja, ik denk dat het nu nog niet realistisch is, maar goed, je weet natuurlijk nooit hoe het tot volgend jaar vaststaat. Maar het meest enerverende nijs is in alle gevallen voor u als redactie Dirk Buitenzorg, een prachthinder. Maar hij zoen naar de slacht voor €100.000. Dat alles troch de malaise in de drafsport. Wat schrijnende gevallen, mensen die om wat voor reden dan ook het niet meer kunnen betalen. Dat is gewoon diep triest. Louis van Gaal wint hem er zelfs op, zat je joggen. Dat baart me zorgen. Dat kan natuurlijk net. En zeker net in Friesland. Dat vond de sportredactie ik. En kochten het hinder. 1, 2, verkocht. En daar is het.
Dat is echt hartstikke goed, ja. Dat is het ik, vinden wij. Maar we hebben meer stiepen nodig. Is dat voor jij, Jeffrey Gouwenleeuw? Ik had €50 op de kast gelegd. Kast? Wat maken we hier nou mee? Nou, cashje vanzelfs. En bij Ares valt ik wel wat te heljen. Ik vind eigenlijk dat we Groningen best op de pijnbank leggen. Pijnbank, altijd beter als slachtbank. Dus ta de boezen. Jeffrey, die €50, komt die naar Dirk? Toen keek ik in het huisje van de hond. En toen lagen er allemaal snippertjes van die €50. Dus toen was die €50 weg. Tja, zo kunnen we alle jevelsmoeskes verzinnen. Of net, Gerrit de Boer? Dat wie natuurlijk is allereerste vraag. Ik van wat maken we hier nou mee? Nou, trainen. Want echt, us Dirk had potentie. Het wordt een topper. Got to learn a lot to be able to get to the top. And I think we're on track. Ja, us Dirk. Malaise in de drafsport. Jeffrey, hoe zit het eigenlijk met Jim? Kiest al hier nou van leven, van motorsport? Nee, ik heb gewoon een fulltime baan. Du bist gevel monteur, reiniger succes. Maar materieel bij? Of kiest er toch nog wel een beetje bij verzinnen? Nee, je hebt natuurlijk goede sponsors nodig. En aan het eind van het jaar draaien wij afgelopen jaar hebben we gewoon kiet gedraaid. Kiet draaien, ja. Dat is het bij Jim, jongens? Of zit er nog wel iets van Weenstein? Ja, rond hier hebben wij alleen maar net kiet draaien, alleen maar verlen. Maar dan komt ook dat die WK's en voortwien. En dan hier een ritje vanuit Finland helemaal naar Zuid-Frankrijk in 3 dagen. Ja. Ja, dat soort gekkenwerk, ja, dat is... Ja, het is gekkenwerk, want soms, want je volg je dat als sportredacteur wel wat, maar je vliegen van de ene hoeken naar de oren en dan vaak ik nog met de auto. Nou, ik dus dit hier gelukkig net. Nou ja, gelukkig net, maar... Nee. Het werd voor hier een hele tour om het financiële plaatsje rond te krijgen. Maar die, nou ja, toch wel een WK in Noorwegen, een WK in Finland. Nou ja, Ja. En Noorwegen is... nou ja, qua inkomen leidt het er ook alweer wat hoger. Dus ik geloof alles is dat, judder. dat een balen kost er wel iets van €4 of zo. Dus dat is, ja... Dus daar mag je dan al op beknibbelie haast. Ja, nou ja, ik bedoel... ja, ik heb mijn plaats voor de WK nou, dus ik wil er in. Dus ja, ik zal nog wel wat dingen in werking stellen om direct te komen te kennen. Ja. Wat kost het per jaar? Te vallen. Maar bij benadering. Wat Ja. kost het dat nou? Als je echt oeral om mij doorst en dan gist inderdaad van Finland naar Zuid-Frankrijk. Ik weet van Vargt hier, alleen mijn kostenplaatsje op een totaal alles bij elkaar rekenen op een, nou als je maar roegen wij €40.000. Zij is nog? €40.000. €40.000. Daar mag je heel soort gevels voor reinigen. Of herstellen. Monteren. Ja. Kost het de tijd dat ik al? Of? Nee, ik zit afgelopen jaar zit ik wat lager. Ook omdat ik natuurlijk minder ver weg hoef van hun. En dat scheelt gewoon wel. Ja. Nou hebben we Yannick, want je bent al heel jong begonnen. Maar van Yannick hebben wij nog materiaal uit 1999. Hoe oud was die in 1999? Ik geloof 11 of zo. Ja. Nou, toen hebben die ik vregen van, wat worst nou, hè? Dan maken ze correct de oerstap van de crossmotors naar de specials. Ja. En toen zeiden ze het volgende. Nou, techniek, stijl en op een grote kast wat hielp mij verzinnen. Dat is wel mooi. Maar de was later wel beroeps worden? Ja, lijkt het nu wel mooi. Nou, Yannick, hij is mooi van de bok droomt. Nou ja, welk jonkje van 11 droomt er nog net van om profvoetballer te worden of profmotorsporter te worden. Dus dat is, ja. Maar dat toch niet echt, het zou wel mooi wezen als je ervan leven kon. Lieke als Theo Pijper, die kennen natuurlijk wel voor een deel van leven, neem ik aan. Ja, maar ja, ik denk dat Theo het ik net makkelijk had in Schotland. Hè? Die, ik bedoel, die moet ik de beuker inzetten om zijn heel bij elkaar te rijden. Want dat is het uiteindelijk. Als je net geen punten derde, dan levert het wel iets op. Maar ja, je maakt je kosten, dus dat investeer je voor het hebben in. Dus ja, dat is gewoon... Dus eigenlijk moet ik haast wel constateren dat je wel een beetje gek bent, of net? Ja. Dat je dus zoveel geld instekken. Een hobby maakt wel wat geld kost je. Ja. Ja, maar ja, je prof, het is wel mooi. Maar ik heb zelf ook wel een goede opleiding, ben ik nog steeds mee bezig. Ik zit in het laatste hier en dan denk je, we hebben er wel zo gehoord van.
ja, misschien na de opleiding even een keer muziek in Engeland of zo. Maar dan denk ik, ja, dat je 3 keer afvallen en je breekt je voet en het komt net weer goed. En dan zit je met je werk. Ja. Dus dan denk ik, nou, dan ging ik mooi aan het werk in de weekend. Dan kan je het weekend mooi uitleven op En dan bleef het ik leuk. Juist. Ja. En dan bleef het ik leuk. Jeffrey, heeft al wat stikken gehad? Ja, ik heb al verschillende dingen stuk gehad. Wat heeft al je stikken gehad? Voornamelijk mijn schouder heb ik altijd problemen mee. Dan is het moeilijk gevels monteren, hè? Ja, maar je stikkende schouders. Ja, dan zit je in de ziekteweg. Ja, dan zit je. Wat zei die werkjouwer ervan? Ja, dat is mijn vader, die vindt dat, ja. Dus die vindt dat helemaal net zo erg. Nee, dat scheelt wel. Nee. We zorgen intussen dat is al een beste klappermakkertje, hè? Ja. Jongen. En dan markeert niks, hè? Nee, niks. Gelukkig niet. Nee. Maar jongens, heeft dit er al je dus voor oer? Alles stikken, breuken. Nou ja, je net goed het jurgen maar doorstekken, dan kun je ook rijden worden. Dus, ja. Nee. Het is gewoon een geweldige sport om te dwaan. Ja. Zij is het. Er is nog een andere sport die geweldig om te dwaan is. En dat is karate. Heb je dat wel eens gedaan? Ja, dat heb ik vroeger gedaan. Heb je het vroeger gedaan? Ja. Nou, dan kiest komende sneur naar Snits. Want er is een heel groot karate-toernooi. Het Wetterpoort-toernooi in Snits, met internationale deelname. En Peter Smit, du is de organisator. Ik ga even achter Yannick Lans, als het goed is. Peter, karate is er in alle soorten en maten. Dat klopt helemaal. Zullen we dat ik al eer op dat toernooi of is het één vorm? Het gaat door één vorm. En die vorm is Kyokushin karate. Dat is één van de vele soorten karate die er binnen. Is dat full contact karate? Full contact karate. Oh, dus dat is de meest spectaculaire vorm natuurlijk. En eigenlijk binnen al die orenvormen, die binnen afleiden van Kyokushin karate. Ja, en de internationale deelname, wat betekent dat? Uit heel de wereld? Nou, vooral uit Europa. En toch 10 landen. Ik mensen uit Litouwen bijvoorbeeld, Oekraïne, nou, wat dichterbij is Frankrijk bijvoorbeeld, Engeland. Ja. Dus een en leuke ben mix. dat toppers die het komen? Of is het... Daar zitten toppers bij, ja. Vorig jaar hadden we bijvoorbeeld een van de mensen die in de top 8 van de WK meedraaid hebben. Ja. En hoe zit het met het niveau van de Friese karatekers? Dat is heel goed. Ja? Ja, zeker. En dan hebben Jeffrey er nog iets bij, hè? Nee, precies. Nee, maar zeker krijgt dus bij de sport van Jim dat Friesland op karate-niveau ik heel goed mee. En waar is de Friese topper? Er binnen verschillende Friese toppers. Binnen onze vereniging binnen bijvoorbeeld jongens die vorig jaar tweede en derde werden op een EK bijvoorbeeld. Dus, Oké. En waar moeten de mensen hinnen en hoe laat begint het? Nou, Snits natuurlijk, naar de Sneker Sporthal. Het begint om 11:10, de sneeuwt om aan. En het duurt eigenlijk tot een uur of zo, jongens. En het begint met een jeugdtoernooi. Dan hebben we midjes wat oudere jeugd. En zus is maar in de tweede helft van de middag dan beginnen de volwassenen. Oké. Ja. Nou, een heel soort succes. Ja, dank je. Jeffrey, het gasbaanseizoen is voorbij, dus ook is het mooi naar Snits komende sneun. Ja, en ik wil je hem al hartstikke bedanken voor de komst hier naar het Boppenslag Café. We weten even wat meer over gasbaanracen. En tak om seizoen zullen we je weer. En tak om weekend zul je weer naar het Boppenslag Café met Arjen de Boer. En man die vanzelfs zeker meer sport. Maar onder andere een reportage over het karate en us Dirk. Nou dadelijk, skeersjen, naar het Nijzenjoert. Een heel noffelijk jongen te wezen. Doeg!